En ik heb genoten van de afgelopen dagen. Heerlijk dat zonneke. En ik weet niet wie het bij u zit, maar ik kreeg dan ontzettend veel zin in ijs. En dat is ook de reden waarom dat voor Dennis Lemme hebben uitgenodigd. Maar dat is niet de enige reden, Dennis. Want Geer zit namelijk ook genomineerd, of je hebt het gewonnen afgelopen 19 maart. Tweede beste ijssalon van Nederland. Ja, Wauw. dat klopt. Ja, dat is geweldig. Dat is IJssalon Joos uit Reuver. Ja. Die is er samen met pap best die IJssalon begonnen. Wat is die passie voor ijs bij ontstaan? Ja, dat zit eigenlijk bij pap in het bloed. Verder als bij mij, laat ik het zo zeggen. Ja, pap is eigenlijk vanaf dat er zo groot was. Vroeger waren er in Reuver al ijs aan het verkopen. En daarna heeft er verschillende carrière switchen gemaakt. Op een gegeven moment kwam het huis van de buurman te koop. En toen zei pap, ik ga het huis kopen. En uiteindelijk heb ik dat gekocht. En toen zei ik, nou dan gaan we het samen doen. Nou, toen hebben we nog lang weekend wegen. En om de tafel gezeten, zien we er uiteindelijk uitgekomen dat we een ijssalon gingen beginnen. Wat gezellig, samen met de pap. Ja. Is dat niet ontzettend lastig om samen met pap te werken? Of is het juist heel leuk? Ja, het heeft zijn voor- en zijn nadelen, zeg ik altijd. Ja, er zijn ook nadelen natuurlijk, omdat ze direct bus. Altijd. Ja, maar pap keek ook, dat moest een beetje ja, oppassen maar dat natuurlijk wat ze zegt. Ik heb er goed tegen. Hey, maar de tweede beste ijssalon van Nederland, dus de beste van Limburg, zo mag ik het noemen. Wat moesten ze er allemaal voor doen? Nou, dan begint ze met een wedstrijd door ijs in te leveren. Dus een smaak ijs. Dit jaar was het citroenijs. Ik ga straks ook de winnende koep maken, zeg maar. Aha, lekker. Het is in elk geval wel zo dat doe je het ijs inleveren door gewoon 10 juryleden weten niet van welk bekje ijs bij welke ijssalon huurt. Hebben meer dan 120 ijssalons aan mij gedaan. Daar kwamen voor ouders vierde. Dan de dag daarna had ze een wedstrijd met een ijskoep. Dus dat is de fresh time die je straks kan maken. Nou, met die koep, uiteindelijk zijn we door mij finalist geworden. Dat gaan ze gezamenlijk groeien in een algemeen klassement. En daar kwam uit dat voor derde stingen op het algemeen klassement. Dus door mij waren we genomineerd om ijssalon van het jaar te worden. Wat deed dat met dich? Want dat is toch wel heel erg mooi. Ja, dat is geweldig. Dat is toch wie zegt dat, een kroon op die werk. Dat denk ik. Dat is onvoorstelbaar wat dat met dich duidt, ja. Hey, maar hier maakt het ijs zelf. Ja. Wie maakt ze ijs? Ja, voor gewoon melk Ik koop het altijd zo op een heurentje. Ja. Maar wie maakt het? Ja, voor rie je zelf naar de boer, bij ons in de deur. Dan gaan we voor de melk vers halen. Zodra dat voor de melk hebben gehoord, gaat het bij ons in de pasteurisatieketel. Nou, dan weer gaat suiker, verschillende ingrediënten bijgedaan. Dat duurt een goede 1,5 tot 2 uur. Dan is in elk geval die basismix is dan klaar. Nou, en op dat moment ga je ze bijvoorbeeld met aardbeienijs, ga je daar meer dan een kilo verse aardbeien in doen. En dat gaat daarna, nadat ze het gemixt is met die mixer, ga je het in de ijsmachine in. Wanneer zegt zich van dat maakt het ijs echt heel bijzonder? Wanneer zeg ik echt dat maakt het ijs heel bijzonder? Wat maakt het ijs nu zo bijzonder? Ja, ons ijs is gewoon met heel veel liefde en passie gemaakt. Met heel veel liefde en passie. Ja. Ik wil eens kijken wie zich met liefde en passie dat kop maakt. Wat je uiteindelijk met gewonnen. Want de hebt ze met citroen gewonnen, zei ze. Ja. Ik zal deze even aan de kant zetten. Ja, Gerard, passie voor het ijs. En Romeo heeft passie voor de tuinen en de plantjes. Want die zit ook druk bezig met de plantjes aan het maken, zinnig. Ja, ze zijn gewoon aan het even leggen. Oh, andere ijs. Kijk, ander bakje. Ander bakje. Oh, dus dat was niet wat zijn weddenhuis. Eens even kijken. Dit is pistache. Nee, dit is kiwi. Kiwi, ja. Lekker. Want zijn daar ook trends in? De vrouwen zussen over de trend met de paasstukken. Maar wat is trendy in ijs? Nu dit jaar is helemaal de extra trend is de nostalgische ijssmaken, zoals ze dat noemen. Dus een kandijkoek, bastonje-achtig. Heel nostalgisch, absoluut. Boterbabbelaar. Het afgelopen gisteren of eergisteren nog een stuk van in de krant gestaan. Nou, dat is dat hebben we voor oog. En dat vind ik ook kinder lekker, want het is natuurlijk wel een specifiek smaakje. Nou, voor kinderen geldt maar één ding en dat is smurf. Okay. Dat is het blauwe ijs. Die komen binnen en het enige wat ze zien is blauw. Lekker kleurken. Ja. Heb je nog een vraagje aandacht? Want het is bekend geworden dat vanille-ijs zal waarschijnlijk ook de prijzen omhoog gaan. Want de vanille-stokjes, althans waar het allemaal vandaan komt, is het moeilijker aan te komen. De productie is minder. Heeft dat ook gevolg op uw ijs? Nee, niet direct. Want we hebben meestal aan het begin van het seizoen gewoon we met onze leveranciers van de grondstoffen om de tafel zitten. En spreken voor de meeste dingen spreken voor een jaarprijs af. Dus een stijging in de vanille is niet zo dat volgende week bij ons een bulke duurder is.
Oké, nou gelukkig. Dus de vanilleprijs blijft u gewoon hetzelfde. Ja. Wil je wel een koep maken? Ja, gewoon voldoen.